Nog meer dan van datgene wat we al gedaan hebben. Dus nog meer trainingen, nog meer cursussen. Goed luisteren naar ondernemers. Waar is behoefte aan? Op welke vlakken? En kijken of we daarin kunnen faciliteren. De oproep tot de actie richting de overheid. Het zal niet alleen richting de overheid zijn, maar ook richting ondernemers. Om meer spraakzaam te worden. Om te uiten wat ze denken. Niet alleen om te zeggen wat er niet goed gaat. Maar ook actie te ondernemen om datgene te veranderen waardoor het uiteindelijk wel goed gaat. Maar ook actie, de oproep tot actie richting onszelf. Ook wij kunnen verbeteren. Ook wij zijn dagelijks bezig om onze service te verbeteren. Dus wat we hebben opgeroepen, de bekende kreet, minder red tape, maar meer red carpet. Dus zorg ervoor dat ondernemers kunnen doen wat ze willen doen. En dat is ondernemen. Zorgen voor banen, zorgen dat geld in omloop komt, zorgen dat er investeringen komen. En daardoor moet de Kamer ook haar bijdrage leveren door dat te faciliteren. Door partijen bij elkaar te brengen, door ideeën te opperen, door steun te bieden aan datgene wat er nodig is om uiteindelijk te komen tot economische ontwikkeling. Is de Kamer van Koophandel ook in overleg met de overheid over economische ontwikkeling? Ja, we zijn zeker in overleg op meerdere fronten. Op dit moment zijn er 2 concrete punten waar we in nauwe samenwerking zijn met de lokale overheid en de werkgeversorganisatie BBE. Dat is op het gebied van een Trade and Investment Board die we aan het oprichten zijn. Om potentiële investeerders die Bonaire als investeerobject zien, om die te kunnen begeleiden. En daar is op dit moment nog niets of niemand voor om dat te doen. Dus veel investeerders lopen eigenlijk tegen een muur op van regels en regelingen waar ze geen weet van hebben. Dus die proberen we op te richten. En daarnaast zijn we bezig met een cost of doing business onderzoek dat we laten uitvoeren. En dat is een heel belangrijk onderzoek in onze ogen om uiteindelijk te bepalen wat nu echt de daadwerkelijke kosten zijn om hier te ondernemen. En dat in vergelijking met andere eilanden, bijvoorbeeld met Curaçao, met Aruba, maar ook met Nederland. Om meer en meer op feiten te overleggen en niet zozeer op aannames. En er wordt vaak gezegd, Bonaire is heel duur, maar is dat zo? En dat kunnen we alleen maar doen door dat concreet te onderzoeken. En onze concurrentiepositie te kunnen bepalen ten opzichte van bijvoorbeeld Curaçao of Aruba.